Degene die woensdagavond dacht even lekker van de rust in het stadspark te kunnen genieten, kwam bedrogen uit. Spaanse salsa en samba-klanken schalden uit de speakers van Jansen Dansen en Sporten om een jubileum te vieren. Ja, we geven dit jaar 10 jaar Zumba, dus dat zijn we met dit mooie evenement zijn we dat aan het vieren. We hadden een beetje het idee om dit buiten te gaan doen. Nou ja, en dit is een prachtige locatie in Venray. Mooi bij de Grote Kerk, dicht bij ons, dus we zeiden nou we gaan het hier mooi doen. Wat is er zo leuk aan Zumba? Nou, Zumba is fun. Je bent gewoon lekker aan het bewegen, je kan je hoofd gewoon even lekker losmaken en je lichaam losmaken. Even je gedachten helemaal ergens op anders laten gaan, dus ja, het is gewoon lekker om te doen. Zumba is een Latijns-Amerikaanse dansworkout en ja, we zijn eigenlijk daar 10 jaar geleden mee begonnen omdat het kwam eigenlijk over vanuit Amerika. We zijn eigenlijk met 1 proefles begonnen, 2 lessen in de week en ja, eigenlijk na een maand hadden we iedere dag al les, dus dat is heel hard gegaan. En hoeveel mensen heb je dan zo in de week? En 300-400 deelnemers hebben we in de week, dus dat is een mooi aantal lijkt me zo. En ik zie weinig mannen. Ja, dat is alleen het mindere. Ja, de vrouwen vinden dit toch vaak erg leuk om te doen, maar ja, de mannen die blijven toch thuis. Dus bij deze een oproep, jullie mogen meekomen doen. Dit jubileum is niet het enige feestje van de dansschool in 2019. Ja, dat klopt. We bestaan dit jaar ook 40 jaar met de dansschool, dus we hebben dubbelfeest 10 jaar Zumba, 40 jaar bestaan van de dansschool. En dat gaan we ook nog vieren 28 september met een reunie. Dus iedereen die eigenlijk ooit bij ons op les heeft gezeten, die is dan ook al hard van harte welkom vanaf 6:30. Nou, we hebben met een aantal oud-leden hebben we samen die reunie eigenlijk opgezet. Er is een hoek waar eigenlijk oude spullen te zien zijn, zoals leskaarten, kleding, bekers. Dus van allerlei dingen die we eigenlijk door de jaren hebben gebruikt. Maar ook dat we foto's en film laten zien. We hebben een quiz die we gaan doen. Er komt een orkest, komt dansmuziek spelen. Maar ook gewoon als je lekker wil komen luisteren, dat is ook voldoende. En je mag natuurlijk met elkaar allemaal oude herinneringen op gaan halen. Aanmelden voor de reunie kan via de website van de dansschool.